immers... Ah! Dat is snel. Goedemiddag. Goeiedag. Is dit de enige echte wijnboer van Meijel? Niet de enige echte, wel een echte. Goedemiddag. Goeiedag. Wie zogen de tekst op het vaat? Ja, dat klopt. En bij ook boven de garage, wijngoed de Krum. De Krum, ja. Wat is een Krum? Ja, wat is een Krum? Dat is een bijnaam van de familie. Ik ben de ene van de Krum, zoals ze hier in Meijel zeggen. Oké, maar Ja. wie is eigenlijk ook achternaam? Strijbos. Strijbos. Ja. En dan zei ze vroeger al tegen daar zijn van de Krum. Daar zijn er van de Krum, ja. Mijn grootvader, zeg maar, die was rietdekker. Ja. En die ging in de winter, als er ijs op een kanaal lag, het riet snijden met een Krum. En een zeis. Een soort zeis, Een soort zeis? Ja. Ah. En daar komt de bijnaam de Krum vandaan, ja. Daar heb ik nog nooit van gehoord dat ze deden wachten tot er ijs op het kanaal lag en dat ze dan, wat eigenlijk heel slim is. Ik heb het zelf nooit gedaan hoor. Oh, grappig. Ja, inderdaad. En zo kwamen aan het riet uiteindelijk ook Ja, door mij... een riet te dekken, ja, inderdaad, Goh. ja. Je kent natuurlijk de ultieme mop over rietdekkers, hè? Nee, vertel eens. Over die cursus. Ah, maar riet was er net, hè? Oh, dat vind ik leuk. Nou hoeven we geen schunnige opmerkingen te maken. Je hebt gewoon de kloe gepakt. Ja. En de rest moet je zelf maar goed vogelen. Ja. Hé, maar meneer Strijbos, ik zie zeg dan... maar gewoon Wim, ik zie dan wel wijngoed staan, maar ik zie geen enkele droeven staan. Ja, dan gaan we dat toch nog kijken. Moet je de deur even Oh, dan zal ik de deur even dicht trekken, ja. Mogen we over het gras? Ja, zeker. Ah, je ziet al bezig geweest met het mos. Met mos eruit halen, ja, zeker. Kijk. Ja. En ik had de eer, had ik hier ook... Kijk. Ja, daar is de wijngaard. Maar eerder had ik hier langs de oprit, had ik ook druiven staan. En dan moet ik toch een leuk verhaaltje bij vertellen. Want had ik hier een naambord gezegd, Rue de la Krum. Rue de la Krum. Ja. En dat kwam doordat ik, wanneer ik die oprit moest maken, toen zei mijn vader, zaliger, zei ik van, god, dat is nog een hal straat waar je moet maken. Nou ja, ik zeg, dat is inderdaad een hal straat. Want toen was er opgenomen weer in het ziekenhuis. En toen hij uit het ziekenhuis kwam ik hem halen, toen had ik er een kartonnen blaadjes in van het Kreumenstraatje. Hè? Het Kreumenstraatje. En later heb ik daar dus droeven gezet, dus een beetje Frans getint, hè? Rue de la Krum. Kijk. Ja. Nou ja, op zich is een Wienstraat helemaal niet zo gek bedacht, want daar hebben ze toch ook die Wijnstraße in, wat is Mozel die kant of zo? Ja, die Wijnstraat, dat ken ik, ja. Zit er nou een bel? Ja. Oké. Heb je een sensortje hangen of zo? Ja. Dat als er iemand slaapt, kijk. Als je alleen kunt, hè, dan moet je gewaarschuwd worden. Hè. Dan kun je aan het belletje al huren dat het alleen is. Ja, zeker. Oh man, techniek steeds voor niks. Kijk, dit is met de wijngaard. Ach, wat leuk. Ja. En hoeveel slokken komen hier vanavond in je hoor? Slokken, ja. Nou, het zijn 120 stokken. En als het een heel goed jaar is, Ja. dan komen er 2 flessen van een stok. Maar dan moet het werkelijk een goed jaar zijn. Oké. Ja. Dus dat red ik nog net. 2 keer 120 is dan 240 flessen. Ja, maar die drink ik niet alleen op. Niet. Nee, echt niet. Nee. Maar je drinkt geen een wijntje. Ik drink geen een wijntje. En Maar ik drink ook s'avonds een wijntje, ja. Heel beheerst, niet te veel, maar ik geniet wel van een wijntje, ja. Waarom ziet je door mij begonnen? Ja, waarom zit ik met... Ja, daar zit ook een verhaal achter. Ik was bij een sportclubje en daar was iemand die maakte bier. Ja. En de laatste avond, als de sport was, in juli, zo net voor de vakantie, dan gingen we zijn bier proeven. Ja. En dat vond ik wel interessant. Ja. En dan heb ik hem gevraagd, wil je dat mij ook leren? Ja, dat wil ik jou ook wel leren.
Dat ging natuurlijk helemaal fout. Hè. Waar ging het fout? Ja, dat ging Met nog... de consumptie? Nee, dat ging, ja, ook met de consumptie. Ja. Maar dat ging nog eens in het vat. Hè. Ja. En daar kwam druk op het vat. Ja, dat verder hoef ik je niet te vertellen. Hè. Maar goed, bij die sportclub was een appelenboer en er zit van, je kunt bij mij een napluk doen van appelen. Hè? En dan kun je appelenwijn maken. Oh ja, dat gaan we doen. Hè? Nou ja, goed, toen hadden we 300-400 kilo appelen. Dan zie je dat alles gebeuren met een erpelmesje. Toen ben ik in contact gekomen met het wijngilde. Destijds het wijngilde Helden en Omstreken. Tegenwoordig is dat wijngilde Peel en Maas. En ja, daar heb ik mijn eerste wijn gemaakt. Ja. En zo raak je besmet met het wijnmakersvirus. Hè? Wat geeft voor den tijd ook een wijndrinker? Ja, ik dronk wel een glaasje wijn, dat toch wel, maar ja. Heb je ook wel eens wat ingestuurd voor een wedstrijd of zo? Om te Ja, kijken van... binnen het gilde doen we wel proefwedstrijden, ja. En? Ja. Alles onderscheiden? Nou, echt onderscheiden, maar ja, maar het gaat mij niet om eerste te worden of zo, hè, maar voor te leren, hè. Het is een leerproces. Hè. Maar wie wordt ook wien meestal dan... Over het algemeen werden we naar wijn goed beoordeeld. En wat voor droeven heb je staan trouwens? Ik heb 2 soorten witte staan, dus Johanniter. Ja, den duidt het heel goed in Ja, ons dit is klimaat. heel goed. Dat is het hem juist, dat is de grap, hè. We moeten druiven hebben die hier goed gedijen, hè. Ja. Ja. Ja, maar ze zeggen, wat kun je wel wijn maken in Nederland? Ja. Als je niet in beeld wilt, moet je nou wegduiken. Dan moet ik even zoomen. Heb je wel eens een... Weg met dat ding. Is dat serieus bedoeld? Nee, zeker niet. Dat is een grappenmaker. Hey, maar net wat je zegt, hè, dan moest, want daar is Johanniter, is dat een hybride druif? Een soort kruising van die het dan heel juist goed duurt? Nou, het zijn allemaal geënte planten, hè. Ja. Maar Dus de ens eigenlijk de plant op een stok die... Ja, dit is de ent, hè, en dat zijn Amerikaanse onderstammen. Andere Amerikaanse onderstammen die resistent zijn tegen de druivenluis. Kijk. Ja. Daarom willen we ook alleen geënte planten. Kun je overal zien, hè, die dikke knubbel, hè, zie je? Ja. En dan heb je nou eigenlijk het eerste werk heb je al achter de rug. Ja, ze zijn nou gesnoeid, hè. Ja. Ja, dus ze mogen groeien. Hè, verwachten, hè. Het is nog te vroeg, hè. Want dat warme weer van afgelopen week, daar ben ik niet blij mee. Nee, want dan schudt het uit en dan komt er misschien weer wat Dan nacht. komt er weer vorst en dan, Ja. ja, dat is, ja. Voor afgelopen jaar niet verschrikkelijk slecht. Slecht, heel slecht. Ja, ja dan zijn de druiven niet afgerijpt. Hè. Want ja, we denken wel dat de druif rijp is, maar hij moet fenologisch rijp zijn, zoals we dat in ons vakgebied zeggen. Dat wil zeggen dat het zuurtegraad voldoende gedaald moet zijn, voldoende suikers in moeten zijn. Het vruchtvlieg loslaat van de pit bruin is geworden. Dus zeg maar eigenlijk overrijp. Dan is de droef pas geschikt voor En wijn die te kans maken. heeft de droef eigenlijk niet gekregen. Ja, de afgelopen jaar niet gekregen, nee. Nou zeg je wit in een Johanniter. Ja. En wat heb je nog meer? En de Solaris. Ja. Solaris. De volgende rij is weer een Johanniter. Dat zijn de vrij jonge planten, die heb ik nog nauw geplant. De rij die daarnaast staat is Rondo. Die heb ik gekregen van een collega van het Wijngilde. Dan heb ik weer een rij Rondo staan en 2 rijen Regent. Regent is een typische Duitse droef. En drink je de wien het liefst een beetje droog? Of, Droog, hè? Ja. Zoete wijn is geen wijn. dat is een limonade. Dat is limonade. Oké. Nee, omdat er toch ook wel bijvoorbeeld dames zien die heren wat zoeter dat wijntje klopt. drinken. Ja, dat klopt. Niks mis meer. Ja. Maar dat mag je niet. Nee. Nee. Nee, we proberen hem inderdaad vrij droog te krijgen. Om ook het alcoholpercentage tot zeg maar 12%. Hè. Dat is ons streven, naar 12,5% te krijgen. Ja. Blief, Lekker joh.
Het straalt er ook aan alle kanten vanaf. Ja. Dat je op die paar vierkante meter, met alle respect, 120 stukjes hebt staan en dat er zoveel vreugde uitkomt. Ja, dat is absoluut. Ja. Het is veel werk, maar het geeft ook bijzonder veel plezier. Hè. Het geeft hele fijne sociale contacten. Hè. Want je komt bij elkaar over de vloer Ja, natuurlijk je komt ook. bij elkaar aan de vloer, het weidgilde onderling. Maar je kreeg ook proevers over de vloer. Hè. En waar zit je dan door? Of in een proeflokaaltje of binnen, afhankelijk van het weer. Hè. Maar en één ding weet ik zeker van Minewijn. En ze mogen zeggen van Minewijn wat ze willen. Ja? Hè? Maar er zit alcohol in. Want die lopen allemaal anders als ze in de school. Vind ik wel een mooie hoedsmieter. Hè?